Kijk hier. Hier staan ze allemaal te wachten. Kijk, staan ze hoor. Ja, hier. Heb je gezien? Allemaal een mondkapje op. Ik doe hem even naar beneden hier, maar. Nou, maar ook hier buiten hebben ze allemaal nog een mondkapje op in Spanje. En kijk dan, kijk met me mee dan hier. Wat er hier nou gebeurt, kijk. Die mensen lopen gewoon nog steeds met een mondkapje voor. Hier, heb je ze gezien? Ja, en dat is dus helemaal niet verplicht meer in Spanje. Om buiten met een mondkapje te lopen. Maar ze doen het toch. Gewoon omdat ze voorzichtig zijn met het virus. En dat zouden de Nederlanders ook moeten doen. En dat niet alleen. Het nachtleven is hier open. Iedereen kan zijn gang gaan. Alleen als je wil dansen, dan moet je even die doen. Ja, nou ja, dat zijn de regeltjes hier. En het nieuws nu is in Spanje. En dat ik weet niet of jullie het gelezen hebben. Maar tot de lente blijft dit gewoon. Blijft gewoon zo in Spanje. Tot de lente gaat het mondkapje voor. En in Nederland is iedereen daar helemaal hyper nerveus over. Maar in Nederland moet je de coronapas laten zien als je er wil gaan eten. Maar hier, deze mensen, die gaan hier gewoon eten. En die hoeven dus geen coronapas te laten zien. Nee, en waarom niet? Vanwege deze. Ja, en dat heb ik al steeds gezegd. Dit is een oplossing voor heel veel problemen. Het mondkapje, vrienden. Geen enkel probleem. Want hier houden ze ook nog de anderhalve meter. Doet iedereen aan, anderhalve meter. Ga je ergens naar binnen, een winkel binnen, weet ik veel, supermarkt, zoek het uit. Mondkapje moet voor. Geen enkel probleem. En iedereen houdt zich daaraan. En zolang je dat doet, heb je dus geen coronapas nodig. Heb je ook niet al het gedoe met al die mensen die niet willen vaccineren. Met testen en noem maar op. Dat is hier allemaal helemaal niet aan de hand. Plus dat het aantal coronagevallen hier heel erg laag is in Spanje. Ja, door alleen maar dit te doen. En anderhalve meter. Dat is hem gewoon. Meer is het. Nou ja. Hoe simpel kan je zijn, beste vrienden? Zo makkelijk is het. Ik geef het maar even door. Hier vanuit Hartje, Alicante. En ik groet u. Bye bye.